ik ben Sascha. Ik ontwikkel de website van Pinkpop. Ik ben ook ontwerper, doe van alles in die richting. Wat er echt mooi in is, de Limburgse muziekscene die is super groot. Er zijn eigenlijk maar heel weinig plekken waar je dat zou kunnen bekijken. Maar als jij gewoon je tuin of je woonkamer of je zaaltje of je gemeenschapshuis openzet, ja, dan kun je gewoon bandjes laten spelen. En dan kun je in een week lang gewoon honderden acts programmeren. En die zijn er ook gewoon, hè. Dus het is eigenlijk gewoon, ja, weet je, de showcase van het popveld in Limburg. Boah, heb je even... ja, mij schiet nu Nora Rhodes bijvoorbeeld te binnen. Hè. Dat vind ik dan zo'n artiest die goed is. Maar ja, het is onbegonnen werk om dat te noemen. Ja, weet ik echt niet. Het zijn er zoveel. Ga naar die website van de week toe. En dan, ja, is een hele catalogus vol. Je kunt die Limburgse artiesten zomaar overal tegenkomen. Zoals bijvoorbeeld bij de musical De Bokkenrijders, waar Seng en de Seile spelen in het voorprogramma. Je zorgt voor de gezelligheid bij de Bokkenrijders. Wie is dat ontstaan, hè? Nou, dat is ontstaan door, we hebben sowieso de plaat van het jaar gewonnen, dit jaar met Revolution. Daarna hebben we een plaat opgenomen van de Bokkenrijders. Dus dat is ter oren gekomen bij de organisatie en die hebben ons gevraagd of we het voorprogramma willen opluisteren. Alle weersverwachtingen hebben we gehad. Dus we hebben van de regen tot extreme hitte gehad. Dan even een allerhand, iedere dag verschillend publiek. Maar het is enig, het is schitterend. Lui verwachten het niet. Ja, en dan krijg je eens even voor de neus en het gaat gewoon, de lui gewoon met. Soms is het warm, dus dan zien de lui het stellen. Maar zeker bij regenachtig weer, dan gewoon lui heel hard dansen. Maar ja, dan blijven ze tenminste warm. Hè. Kijk, muziek is een ding dat raakt iedereen. Maar iedereen heeft natuurlijk ook zijn eigen stijl en zijn eigen smaak. Ik vind het super dat er zoveel Limburgse muzikanten zijn. En ja, die zich ook onderin pakken. En dat is het. Dat moet muziek ook zien. Muziek is bindend. Om samen de lui allemaal hartstikke gek te maken en te vermaken. Dat is de bedoeling. De laatste show is een eigen show, dat is altijd de afsluiter van het jaar. Die vindt plaats op 17 oktober. We hebben nog een vol programma. Dat is eigenlijk ook zo even vol dat ik nu niet direct in de kop heb. Ieder weekend is het prijs, ieder weekend is het feest. Dat is een goed teken, toch? Dat is enig. Dat loopt al door tot 2028, dat gaat gewoon hartstikke door, ja zeker. Dat is natuurlijk te gek. En nieuwe muziek? Nieuwe muziek komt er ook aan, ja zeker. Het ligt allemaal op de plank en op de achtergrond, zeker na dit project, dan komen we weer vol aan de gang. Ja. Ik ben Nikki Seelen. Ik ben zelf young professional in de muziekindustrie, als zowel muzikant als achter de schermen bij verschillende stichtingen. En ben daar werkzaam met het organiseren van evenementen. Überhaupt dat lokaal talent plek krijgt en dat je jezelf op andere plekken kan laten zien. En je stem eindelijk kan laten horen. Want er zijn nu eenmaal minder poppodia in Limburg dan in Brabant of in Amsterdam. En op deze manier krijg je op een laagdrempelige manier heel veel artiesten toch een plekje. Ik vind persoonlijk Ruby Mus waanzinnig. Zij danst. Ik vind haar een beetje zeg maar een iets meer R&B Dua Lipa. Ik vind haar echt waanzinnig.